Simig túndach agus rút inachgus gníiste gut an Rèis ITERA agus seo chiad. A sin na gáil bas chun na chosta níor agus ungin na scíd na searlóm agus ha mi smönt sin a bhid míolach tarste. Well, that was a bit extreme. Locked and loaded. Gaan jullie race fuse toosje terug? Ik zal het stadje. How will that be in 4 days, Manny? Better. Nog slash today. Misschien gemaakt het nog. Some of those lines, maar je altijd. Yeah. Klachtje. Yeah, agamasa. It's been a scar now, so we feel like. Een nacht bij je schouder nog gekomen. So Frasen is het maar zo. I don't think it's a problem for us to kind of sass it. yeah, so als je zuurt, begon je weer oké. Far nach hele na mappiche, sé rajan uur kalje. Ha cola. Happy sound ik pat in juchi. Hur mi fiskelijk bagarich. Clues in the name hurste, pat in juchi gamafjoch, som ha torisch gaan. Be an avi medical gaach, agus be feel in kiguni genu. Joshin had a shit. Was toch fashion castle view. Bacon view. Yeah. Wait, I didn't follow. I need to be through the Catholic show, so we're going to be. Cherry. Je bent champagne nach der Rheinmische Runner Show. Haben wir erwischt, geskurren den in een manier tegen. Ach, gaan je meer wie verder gaan schießen show. Ach, gaan meer weer een game show. Gaat het graag keer back? Yes, I'd like to slightly can. But I catch you. We'll see. I guess jeder in de summits. Dat zag er de summits daar in as nu je kunt ook show. Yeah. Gaan je fame maken voor dat ook. Beetje een car in de klag. Zeg gewoon scramble houden dat is shit good. Zo had daar ja anders dan wij just dat zag. So as you just quite in the map in the dasta, I guess I saw a trio in the hijack in haast. Dus dat is gereisje. Ik heb zo'n keer de Joe Gorm aan. Als je Brian komen, gaat dus een bullock en kort short race. Dus je hulk al wat al. I guess als je toch harder je gegeven, het is quite je hebt een piece naar de sloer, naar de sleut toch. I guess is toch een plan die ik in de gaaf goed bek aan mis mensen. Is toch maar een beetje een cattle gemoord, zoals je een keer. Die film is niet wie gemaakt clever, dus je hulk al skippelt dus. How much mention come up with a fat hunia? Nu als je een cattle is een gier of een cattle. Als je zo je is, heb je een route kunnen laten als je zo je is, mag je Ha, ik zei en de piece als je kijkt naar de laatste, als je nu de carriole gaat de hele dag, is mis mention maar geweldig keer 50% gen haatje en de tug, ha kugunien is just bedacht in je dol. Different piece and shit to show. I guess you'd shouldn't and you'd how the other different come more. Maar je vindt me geen tijd bek. Zo 3 uur, 3 gal. The wind tonight, when we expect you to be on the high level bits of the big trek, is over 60 miles an hour, right? We do not want you in that terrain at 60 miles an hour. So had geraakt bij fisken en juice, dus we schisken miles een uur. Ik zei je nog kunnen stoppen doen, wie zoals gehard. Zo gaan we daar de mulloch naar binnen. Dus je lent in schliet om een koers naar bij een trannig gaan. Zo misschien een beetje een beetje in de zadeltje. Det är aardig moren niet, als je haast January checkpoint ik kan hier, maar die dag is een beetje de katel. Ga maar ze graag begonnen in puchte goren. Het is ook een could be hallucinations eigenlijk. Wie makkelijk. Zo wat 3 schlien aan de goed in tokalas. I guess als je tolletje lees de leer hoek zijn, als je er weer water zo'n crash. I guess als je uurlijk kom maar familiar is gewoon zo. Als je een tolletje kan jou. Als je natuurlijk al na saske
gannéad na a bhaisisin in dúil agus a slí sin carheolalacha na ggéidir sin bhí lentin sios agus sin táilte lei sin. Ah, yes, 12 o'clock. Adventure race mode. Adventure race mode activated. Right, gang. I hope you have an amazing few days. I hope you see some incredible parts of Scotland. I think you're going to have a good time. Everyone ready? We're going to go in 5, 4, 3, 2, 1, go! A few years ago we did the same race, starting from somewhere around Inverness. So we are happy to come back. But with this type of race, we never know what will happen, so we are ready for a long race.